Goeiedag. Goeiedag. Walt wat? Jawel. Sorry, ik versta het wel, het Fries, maar ik spreek het niet. Dus Waar komt u vandaan? ik kom uit Espel. Espel. Ja, weet u waar dat is? Nee. Nee? Echt niet? Tussen de Lemmer en Urk. Oké. Maar dit is je hobby? Of is het je werk? Ja, waar houdt hobby op en waar begint werk? Ik ben er dagelijks mee bezig. Ik ben vogelfotograaf. Aha. En ja, Dat zie ik nog net in de gaten, want volgens Nee. mij ben je nog het oors aan het fotograferen. dat klopt. Maar, dat heeft u niet gezien, de lama's of alpaca's, zoals je ze kunt noemen. Ik weet trouwens niet wat het verschil is tussen deze twee, hè, maar het gedrag is interessant. Er waren net een paar meerkoeten. En die meerkoeten die kunnen in het voorjaar lekker tekeer gaan met elkaar. Hè? Dat zijn agressieve vogeltjes. En ze waren op een gegeven moment zodanig bezig dat de alpaca's ervan schrokken. Dus vandaar dat ik dat gedrag dat is eigenlijk wel interessant. En ja, wie heeft er ooit een piesende alpaca gezien? Bijvoorbeeld. Hè? Dat heb ik nu vastgelegd. Dat ik denk, doen ze dat zo? Oké. Het gedrag van vogels heeft iets waarvan je zegt van, ik denk dat een vogel ook iets symboliseert aan vrijheid, aan het feit dat zij niet vastzitten zoals wij mensen vastzitten in onze wereld van verplichtingen, van zorgen dat er brood op de plank komt, zorgen dat je... Wil hij weinig verplichtingen? Ik heb weinig verplichtingen. Ik ben ook beeldend kunstenaar. Dus af en toe kan ik datgene wat ik maak misschien ook exposeren en verkopen. Ik heb geen kinderen. Ik woon in een voormalig kruidenierspand. Het is alleen zo dat we sinds de crisis van 2008, de financiële crisis, is het natuurlijk geen vetpot geweest. Hè? Dan is het op een houtje bijten of nog minder. En dat begint nu gelukkig weer een beetje aan te trekken. Dus fascinerend dier eigenlijk. Hè? Het is familie van de kameel, heb ik me laten vertellen. Dus als je te dichtbij komt, gaan ze spugen. Ja, dat doen kamelen ook. Hè? Dat is toch wel een bijzonder gedrag, toch? Ja. Kijk, is er eentje erg nieuwsgierig? Dat is gedrag dat fascineert me dan. Dat zie ik bij vogels ook heel veel. Dat je zegt van dat persoonlijke, die identiteit die ze met dat gedrag eigenlijk laten zien. Dat maakt het interessant. Hè? Ja. Kijk, daar heb je er eentje.